Ja man, kijk. Ik moet morgen naar Zeewolde. Oh, je moet het afmaken. Ja, of in ieder geval al zo ver zetten dat er niet zoveel meer op gedaan te worden. Snap je? Ja. Oh ja, je ziet de camera. Ik zet hem uit hoor. Dus, maar het is best, ja, er zit wel wat werk in. Het is wel werk. Dus dat maakt er namelijk het verschil uit. Ja, Ja, dan is het niet meer wit. precies. Dus de deur wordt daar even wit, zeg maar. Ja. Maar dan heb je een mooi ingericht, kijk, dit kleur komt erin. Ja. En ik vond het mooi om dit op te zetten, Ja, omdat je als het contrast kan maken. precies. Ja, dan wordt het niet allemaal wit. Dus, Nee, weet ik wel. ja, precies. Kijk, de deur wordt gewoon wit, klaar. Dus, Ja, nice. ja, hè? Netjes, hè? Ja. Jij zou me kunnen aanraden, ik ken er nog een goede schilder. Maar dat is mooi. Maar mensen moeten het kunnen zien, hè? Ja, precies. Nou, dames en heren, hij is klaar. Nou, hopelijk wordt dit goed gekeurd. De tafel, ik hoop dat de tafel goed gekeurd wordt. En als het goed gekeurd wordt, dan hoeft het niet meer geschilderd worden. En anders moet er nog een laag erop. Dus ik vind het geweldig. Het is klaar voor vandaag, pot verrekt. Nou, lieve mensen, bedankt voor het kijken en abonneer op mijn YouTube kanaal. Houdoe, ciao.